eind 2014 was het eigenlijk de bedoeling om de vereniging op te heffen. Maar dat vond ik heel erg jammer. Ook samen met anderen hebben we toen bedacht van nou, dit kan eigenlijk niet. Er is echt behoefte aan een duurzaam netwerk voor vrouwelijke ondernemers in Den Haag en voor vrouwelijke managers. En we hebben dus besloten om het een doorstart te geven en 8 leuke avonden te organiseren met interessante aansprekende sprekers het komend jaar. En nou ja, wij willen gewoon dat vrouwen zich thuis voelen bij ons. Dat ze het gevoel hebben van hier hoor ik thuis, hier vind ik mijn relaties. Hier vind ik interessante onderwerpen om zeg maar verder te komen ook met mijn eigen onderneming. Ik vind Helene, als jij er dan bij komt en het over gaat nemen. En dus bij deze voorzitterschap aan Helene van Luijn. En ik wens jullie allemaal een hele mooie, bijzondere avond. En ik hoop dat we met elkaar ook een hele mooie, bijzondere en nieuwe tijd bij Haagse Vrouwenzaken tegemoet gaan. En daar heb ik alle vertrouwen in. Dus ik wens je heel erg veel succes. En deze avond is mede bedoeld om jou dus extra in het zonnetje te zetten. Dus ik wil eerst even een hartelijk applaus vragen voor Renee. Ik wou vragen, gaan jullie allemaal even staan? Kennen jullie elkaar eigenlijk? Nee, dat dacht ik al. Dus eventjes de gelegenheid om kennis te maken met je buurvrouw, je achterbuurvrouw, je voorbuurvrouw, je zijbuurvrouw, links, rechts. Probeer even kennis te maken. Daar hebben we even tijd voor. Ik heb een aantal krachtige vrouwen gevonden die hun schouders eronder willen zetten. En die wil ik nou graag even aan jullie voorstellen en hier naar voren vragen. Jane Bissou-Bar, dat wordt de penningmeester. Graag een applaus. Annette Jelsman. Nermina Rikic. Nou, met deze club gaan we dus aan de slag. Wel degelijk een goede avond. Iedereen pikt er zijn eigen dingen uit. En ik denk zeker voor herhaling vatbaar. Wat ik nu belangrijk vind met de doorstart van Haagse Vrouwenzaken is dat niet alleen vrouwelijke ondernemers worden gevraagd bij het netwerk, maar ook vrouwelijke managers. Want dat verbindt ook. De managers hebben vaak dezelfde problematiek, zowel thuis als mogelijk ook op het werk. Maar zeker vrouwen die zelfstandig werken en ook geen personeel hebben, kunnen heel veel leren van de vrouwelijke managers. En ik hoop dat dat de toekomst wordt van Haagse Vrouwenzaken. I was very impressed. A large crowd, multiple diverse women here, young, old. In fact, I met a lady from Peru, and she's been here, I think it was 25 years, and so we met some other ladies I was able to talk with, so I was really impressed. Nou, ik vond deze avond heel erg goed, zeker als doorstart. Ik vond de avond wel best wel vol, maar ik vond het leerzaam. En ik vind het ook heel goed dat vrouwen de gelegenheid krijgen om zo met elkaar te praten. Want ja, je leert zoveel van elkaar en als je contacten legt met elkaar en de een heeft een probleem en zegt, oh, ik heb toen die en die ontmoet, misschien kan ik dat vragen of zo, dan kan je eigenlijk elkaar best wel op de been helpen, vind ik. Zal u lid worden? Ik denk wel dat ik lid word, ja.